Voor zelfmoordpreventie is geen geld, terwijl dat wel nodig is, want alleen lukt het vaak niet om uit een depressie te komen. Bij een depressie is alles zwart. En als er iemand zegt van ja, maar de zon schijnt wel. Ja, nou schijnt de zon ook nog. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Zeeuwen betalen maximaal €40 extra belasting. En Vlissingen en provincie willen inwoners meer invloed geven. Goedenavond. Het aantal zelfdodingen in Zeeland is al jaren het hoogste van het land. Door allerlei initiatieven wordt wel geprobeerd om dat cijfer omlaag te krijgen, maar nog niet met het gewenste resultaat. Het onderwerp uit de taboesfeer halen kan daarbij helpen. Voor Wilco is dat dan ook de reden om zijn verhaal te vertellen. In 2007 zijn we getrouwd. En ben ik van Drenthe naar hier verhuisd. In 2009 is Lucas geboren, 2011 David. Twee leuke, energieke kinderen. Met z'n vieren vormen ze een leuk gezin. Inge werkt met hart en ziel als teamleider in het speciaal onderwijs. Een drukke baan. Inge is ook iemand die de lat voor zichzelf vrij hoog legde. En in februari 2018 zat ik met een paar vrienden in de stad wat te drinken. En toen belden ze van, wil je komen, het gaat niet goed met mij. Toen naar huis en toen trof ik haar huilend aan bovenaan de trap. Inge heeft een burn-out die ontaardt in een depressie. Met intensieve zorg krabbelt ze daaruit. In de coronatijd overkomt haar dat nog een keer. Ze besluit dan te stoppen met haar werk, een studie te volgen en een nieuwe baan te zoeken. Maar dat valt tegen. Ja, daarin had ze ook gewoon heel erg last van het feit, ik doe niet mee, ik draag niet bij. En dat maakte dat ze voor de derde keer in een depressie kwam. En ja, deze keer ook heftiger dan de voorgaande keren. Inge wordt opgenomen in Emergis. Tot gebeurt wat Wilco niet zag aankomen. We hadden begin van de middag nog appcontact gehad. En ik doe een studie aan de HZ. En de college zou net beginnen, waarop ik gebeld werd door iemand van Emergis van meneer Schonewil, ik moet u iets heel ergs vertellen. Wilco merkt dat sommige mensen het lastig vinden om over de zelfdoding van Inge te praten en het moeilijk kunnen begrijpen. Je verwacht het niet van een goed opgeleide vrouw, getrouwd, kinderen, dat tot zoiets kan komen. En dat is voor mezelf ook wel een eye-opener geweest van, het kan iedereen overkomen. Ondanks al het verdriet gaat het redelijk goed met Wilco, Lucas en David. De 3 pijlers die ik eigenlijk heb, zijn mijn geloof, mijn nuchterheid en mijn optimisme. Ja, dat maakt voor mijn gevoel wel dat ik op zich het allemaal wel aardig red. Inge overleed op 13 juni. Ze werd 45 jaar. Ja, en ik praat erover verder met Mercy Kamermans. Ja, Mercy, een heftig verhaal, maar hoe zit het nou eigenlijk met die relatief hoge zelfmoordcijfers in Zeeland? Nou, om je een beetje een beeld te geven, in heel Nederland plegen gemiddeld 5 mensen per dag zelfmoord. In Zeeland is dat altijd al lange tijd relatief hoog als je kijkt naar inwoneraantal en provincie. Het is zo dat vorig jaar 54 mensen in onze provincie een einde aan hun leven maakten. En de vraag is natuurlijk dan, ja, hoe kan dat? Ja, dat is heel lastig. Deskundigen hebben wel vermoedens, maar ja, kunnen dat niet keihard maken. Wat mee zou kunnen spelen is de Vlaamse invloed. Wij zijn natuurlijk een grensprovincie met België. En daar is het zelfmoordcijfer veel hoger dan in Nederland. En krimp en vergrijzing zouden ook kunnen meespelen. Ja, is er ook iets te zeggen over de Zeeuwen die zelfmoord plegen? Ja, mannen boven de 50, ja, die schieten er wel echt bovenuit. Daarnaast mensen met een uitkering, alleenstaande en mensen LHBTI'ers, dat zijn ook risicogroepen. Ja, nu hadden we tot vorig jaar het project Zeeland zonder zelfmoord. Maar dat is stopgezet, terwijl het zelfmoordcijfer toch relatief hoog is in Zeeland. Hoe kan dat? Ja, dat project was in 2016 begonnen. En de voornaamste boodschap was eigenlijk, heb jij zelfmoordgedachten, praat erover. Het taboe moet eraf. Praten helpt juist dat mensen het niet gaan doen. Tot 2021 heeft dat project gelopen en toen was het geld op. Ja, en toen is het dus eigenlijk opgehouden. En dat is heel jammer, want er was al een heel netwerk opgebouwd. Het is wel zo dat het eigenlijk de bedoeling was dat er dit jaar een landelijke wet zou komen die geld aan regio's geeft voor zelfmoordpreventie. Maar ja, dat wetsvoorstel moet nog door de Tweede Kamer, dus dat duurt allemaal langer. En ja, dat betekent dus dat we op dit moment geen specifiek Zeeuws
zelfmoordpreventieproject hebben. Maar je kan natuurlijk altijd wel bij 113 zelfmoordpreventie terecht, een landelijke organisatie. Mercy, dankjewel. En wilt u praten over dit onderwerp, dan kunt u naar 113.nl gaan of bellen met 0800 0113. Mensen met een huurwoning gaan volgend jaar 16 tot 25 euro meer betalen aan het waterschap. Voor mensen met een koopwoning stijgt de waterschapsbelasting met 29 tot 37 euro per jaar. De exacte stijging is afhankelijk van de gezinssamenstelling. De belasting stijgt met 9%, een record wat wordt veroorzaakt door de oorlog in Oekraïne met een hoge inflatie en duurdere energie als gevolg. Het waterschap verwacht niet dat de belastingen snel drastisch zullen dalen. We hebben daar wel goed de zaken in beeld gebracht waarvoor we staan, de uitdagingen. Maar dan zie je toch dat je niet meer op de oude tariefstijgingen van een aantal jaren geleden komt, maar toch op hogere tariefstijgingen uitkomt. Niet zo hoog als dit jaar, dat is een uitzondering. Maar we hebben daar wel realistisch neergezet wat er op ons afkomt. Voorlopig wordt er een stijging van 6% verwacht voor 2024. Een woonhuis in Sas van Gent is afgelopen nacht vrijwel volledig verwoest door een brand. Bij de brand zijn geen gewonden gevallen. De bewoners konden op tijd het huis verlaten en zijn opgevangen in een brandweerkazerne. De brand werd rond 1:30 ontdekt en de brandweer was tot 5:30 bezig met nablussen. Over de oorzaak van de brand is nog niks bekendgemaakt. In de buurt van de Badsebrug bij Rilland zijn 2 lichamen gevonden. Dat gebeurde na een melding van een verlaten personenauto op de brug. De stoffelijke overschotten werden later aangetroffen aan de oever van het Schelde-Rijnkanaal. Vanwege het onderzoek was de Badsebrug gisteren voor een groot deel van de avond afgesloten. De politie gaat er niet van uit dat de 2 personen door een misdrijf om het leven zijn gekomen. En Rini Venijn uit Nieuwvliet ontving vandaag een landelijke kunstprijs. Omdat hij zich volgens de gemeente Sluis op uitzonderlijke wijze in heeft gezet voor de kunst. Aanleiding voor de prijs was een kunstwerk met 3000 poppenkastpoppen rond de Grote Kerk in Groede. De kunstenaar greep de uitreiking aan om ook nog een statement te maken met een knipoog naar de klimaatacties waar kunstwerken met soep werden besmeurd. Gooi de soep en plak je vast aan alles wat het tegenhoudt. Mijn boodschap is dat de kunst uiteindelijk ons gaat redden. Want de kunst is de inspirator van creatieve mensen. En wat er ook in de wereld gebeurt, of er nou oorlogen zijn of dat de aarde vernietigd wordt. Het moet opgelost worden en daar heb je een hele creatieve geest voor nodig. Doe jullie voordelen ermee, warm ze niet op, maar bewaar ze echt voor als jullie iemand tegenkomen waar je dat blik soep tegenaan moet gooien. Ja, en behalve een bos bloemen bestaat de kunstprijs ook uit een speldje. De gemeente Vlissingen en de provincie willen inwoners meer invloed geven op beslissingen die zij nemen. Op welke manier ze dat willen gaan doen, hopen ze eind van dit jaar te weten. De gemeente en de provincie werken namelijk nog aan een plan hoe ze deze zogenoemde burgerparticipatie vorm gaan geven. De meest bekende vorm van burgerparticipatie is de inspraakvorm. Toch zijn er ook nog andere mogelijkheden. Tijdens de verkiezingen werd er bijvoorbeeld in elke gemeente een zogeheten moodboard uitgedeeld. Met daarop de onderwerpen getekend door inwoners die ze graag veranderd zouden willen zien. En in Vlissingen hebben ze er ook iets mee gedaan. Ja, het moodboard is wel degelijk gebruikt. Er staat 1 pictogram waarvan ik zeker weet dat het gebruikt is. Namelijk het pictogram over de stoplichten. Dat staat in ons eigen partijprogramma. Stond dat we Vlissingen fietsvriendelijk willen maken. En uiteindelijk is in het coalitieakkoord terechtgekomen dat we de stoplichten moeten gaan afstellen. Dus daar zijn we toch min of meer beïnvloed door het pictogram wat op het moodboard staat. Volgens fractievoorzitter Alex Achterhuis van de coalitiepartij Soeburg-Ritem kan dit daarom ook gezien worden als een vorm van participatie. Jazeker, ik denk dat dit wel degelijk een vorm van burgerparticipatie is. Inwoners die krijgen de kans om eigenlijk in een vorm van een soort impuls hun eerste gedachten toch op papier te zetten. Ja, en we gaan naar het Abdijplein in Middelburg. Daar staat voor ons politiek verslaggever Heiko Strietman. Ja, Heiko, we zagen net dus al een voorbeeld van hoe tekeningen van Vlissingers gebruikt zijn. Maar wat hebben de andere Zeeuwse gemeenten eigenlijk met die borden gedaan? Nou, dat loopt uiteen. In Terneuzen hebben ze bijvoorbeeld in een van de gangen van het stadhuis het bord opgehangen. Bij de gemeente Noord-Beveland zijn ze er dan weer naar op zoek, want naar eigen zeggen zijn ze daar het bord even kwijt. Maar Vlissingen heeft dus, zoals gezegd ook al, als een van de weinigen er ook echt iets mee gedaan. Ja, nu zijn die moodboards gemaakt naar aanleiding van de gemeenteraadsverkiezingen. Volgend jaar zijn het provinciale statenverkiezingen. Is dit ook iets waar de provincie oren naar heeft? Ja, absoluut. Achter mij wordt hard gewerkt op dit moment aan een plan om gestructureerd burgers bij besluiten die nog genomen moeten gaan worden te betrekken. Ja, je gaat meer structuur aanbrengen en dat is ook nodig. We hebben bijvoorbeeld bij het opstellen van de Veersemeervisie heel veel partijen betrokken en gesproken. En je wil eigenlijk
die goede voorbeelden die we hebben, die wil je gemeengoed laten zijn. Dat betekent er is structuur voor nodig, maar ook in onze eigen organisatie. Dat geeft ook rust, dat geeft ook duidelijkheid, dat wij ook vooraf weten, op die manier gaan we dat doen. Ja, de verhoorende gedeputeerden zeggen, hè, meer structuur, maar wat betekent dat nou eigenlijk voor ons? Nou, dat bij elk project wat gaat komen voor jou en mij vooraf duidelijk is, oké, op deze manier kunnen wij gaan meedenken of kunnen we zelfs meedoen. En dat dat ook bij ambtenaren duidelijk is, zodat zij dat voor jou en mij kunnen bieden. Hè, dat ze het kunnen regelen, organiseren, dat wij ook daadwerkelijk mee kunnen gaan doen. Nou, zoals gezegd, de provincie is nu bezig met dat plan, het provinciebestuur. Dat willen ze in december voor gaan leggen aan Provinciale Staten. De hoop is dat er dan mee wordt ingestemd. En wat Vlissingen betreft, daar duurt het nog iets langer. Daar hopen ze in het voorjaar hun eigen plan op tafel te kunnen leggen. Heiko, dankjewel. Het was vriendelijk weer vandaag. De zon zei namelijk ook nog even hallo. Vanmiddag daarentegen was het grijs met lichte regen. Morgen geen zonnegroeten, want dan overheersen wolken en regenbuitjes bij maximaal 8 graden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond en graag tot morgen.